Oranje-wit kampioen. Winnaars voorleeswedstrijd. Het is vandaag 25 februari. Dit is het PLMA Journaal. Ieder jaar wordt op 8 maart wereldwijd Internationale Vrouwendag gevierd. In Venray zorgt EVA Moedercentrum dit keer voor de invulling hiervan. Tijdens een informatiemarkt worden bezoekers in de gelegenheid gesteld om kennis te maken met diverse organisaties en instellingen binnen Venray op het gebied van zorg en welzijn. Enkele van deze deelnemers zijn de gemeente Venray, Match, Synthese, Levenswerk Alda Hagens en Mieke Swinkels met voetreflexologie. Vrouwen uit Venray en omgeving zijn van harte welkom bij EVA Moedercentrum. De dag duurt van 4 uur 's middags tot 8 uur 's avonds. In een bomvolle sporthal het Brugeind in Meerlo pakten de korfbalsters van Oranje-Wit zondag de titel in de overgangsklasse A. In een sportieve derby was een 17 zege tegen SVOC 01 voldoende om ongeslagen het kampioenschap binnen te halen. In de eerste helft gaven beide ploegen elkaar weinig toe. Pas in de slotfase kon Oranje-Wit door 2 treffers van Caroline Michels een klein gaatje slaan, 3-5. Na de pauze liepen de gasten uit naar 5-10. Door treffers van Debbie Wismans en Kim Deerks kwam de thuisploeg nog wel iets dichterbij, maar de kampioenen speelden het duel geroutineerd uit. Toen het laatste fluitsignaal klonk, was de ontlading groot. Coach Erwin Dijkstra erkende volmondig dat het geen gemakkelijke opgave was geweest om SVOC 01 te verslaan. Nee, ja, het ging inderdaad niet makkelijk, tot de 3-3. Misschien wat spanning, maar ook SVOC denk ik verdedigt gewoon ook wel prima. En dat maakte het dan ook wel lastig. En uiteindelijk na de 5-3, toen hadden we het eigenlijk wel redelijk onder controle, vond ik. Nou, het was heel spannend, zeker. Er ligt toch een bepaalde druk op het team en individueel. Maar ik vind dat we als team goed hebben gepresteerd vandaag. En gezien het eindresultaat mag er wezen natuurlijk. En daar hebben we ook op gehoopt. Ja. Oranje-Wit hoefde uit de laatste 3 duels slechts 1 puntje te halen. Het kon dus eigenlijk niet meer misgaan voor de Leunse korfbalsters. Zo zou je er naar kunnen kijken, maar dat hebben wij eigenlijk iedere keer niet gedaan. We hebben altijd gezegd van we kijken het per wedstrijd. En als je vandaag verliest, dan is het nog maar 4 punten. En dan wordt de druk alleen maar groter. Ook tegen ploegen waar je normaal gesproken van zou moeten kunnen winnen. Dus we werd gewoon per wedstrijd bekeken. En uiteindelijk pakken we hem vandaag denk ik ook wel terecht. Met 24 punten uit 12 duels werd Oranje-Wit 3 wedstrijden voor het einde ongeslagen kampioen. Yvonne Vervoort had met 3 treffers een groot aandeel in de zege van haar ploeg. Ze kwam aan het begin van dit seizoen over van Erika. Haar beleving van de sport is niet veranderd. Nou, ik denk, goed, tuurlijk, Amerika, daar heb ik zo lang in gespeeld. En dat is dan je teampje, maar je komt dan nu hier en ja, je wordt gewoon hartelijk ontvangen. Ik kan niet zeggen wat nou een verschil is. Ik bedoel, je gaat er gewoon met z'n allen voor. Je staat met z'n allen in het eerste team en je staat gewoon voor het team. Je speelt gewoon met z'n allen samen de wedstrijd uit. En ik denk dat dat gewoon het belangrijkste is. Dat je individueel en dan ook samen gewoon een kampioenschap binnen kunt halen. Het kampioenschap kwam niet als een verrassing voor Oranje-Wit. Van tevoren hadden we een aantal ploegen waarvan we zeiden van dat zijn de kampioenschapskandidaten. En waaronder ook SVOC. Je gaat wel zo de competitie in. En van tevoren, als ik dan kijk naar een hoofdklasse, dan moet een ploeg denk ik verschillende speelstijlen kunnen hanteren en zich kunnen aanpassen. En dat kan deze ploeg. De hoofdklasse is voor Oranje-Wit weer een nieuwe uitdaging. Nou ja, we staan op het veld ook al hoofdklasse, dus dat is natuurlijk wel een tandje hoger. Maar ik weet zeker, aangezien als nu ik zie hoeveel wij al gegroeid zijn in deze competitie, dat gewoon alleen maar beter kan worden, denk ik. Als het aan coach Erwin Dijkstra ligt, is dit niet het eindstation voor zijn team. Het is een jong team, uitgezonderd een aantal. En ik denk dat je met deze groep kun je mee gaan draaien in de hoofdklasse bovenin en misschien nog wel een stapje hoger naar de topklasse doorgaan. En waar was zondagavond het feestje? Bij Pietje Martens natuurlijk. Ja, dus. Ja, ik geloof het wel. Ik weet het niet precies, maar ik denk het wel.
Mirte Morees uit Venray is door KNVB-coach Art Korenhof geselecteerd voor de selectie van het Nederlandse vrouwenelftal onder 19 jaar. De ploeg neemt van 6 tot en met 10 maart deel aan het internationale toernooi in Spanje. Onder 19 treft daar achtereenvolgens de leeftijdsgenoten van IJsland, Frankrijk en Engeland. Mirte Morees speelt sinds dit seizoen voor FC Utrecht. Oranje onder 19 jaar probeert zich te plaatsen voor het aankomend EK. Zaterdagmiddag werd in de bibliotheek van Venray de lokale voorronde van de nationale voorleeswedstrijd gehouden. In totaal 16 kinderen van basisscholen uit de gemeente Venray streden om een plek in de regionale voorronde. Arlinda Schala van basisschool De Toverbal was een van de winnaars. Zijn ogen zijn opgemaakt, zijn wangen zijn rood en op zijn mond zit paarse lippenstift. Aan zijn arm draagt hij een klein tasje. De kinderen stormen op hem af, maar de meester begint met zijn tasje te slaan. Weg jullie, gilt hij. Laat mij erdoor, ik moet zingen. Ook Lieke Steins van de Hommel gaat door naar de regionale voorronde in Grubbevorst op 9 maart. Kijk nou, hij pruist de verkeerde kant op, riep Sophie. En ja hoor, de belletjes gingen naar boven om aan de oppervlakte uit elkaar te spatten. De laatste voorleeskampioen die een plek heeft bemachtigd in de volgende ronde is Sid van Eyck van Montessori School Venray. Het ging allemaal zo langzaam, beetje bij beetje, dat ze niet merkte hoe lang hij werd. Zelfs niet toen hij al halverwege haar schouders kwam. Als zij winnen in de regionale voorronde gaan ze door naar de halve finale in Roermond. De landelijke finale is op 29 mei in Utrecht. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Morgenavond om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het overwegend bewolkt en het blijft vrijwel droog. Morgen overdag is er veel bewolking. Er is een enkele opklaring mogelijk. Het wordt 's middags zo'n 4 graden. Fijne avond nog.